Ja, er was hier vanmiddag een korfbaltoernooi van alle basisscholen uit de omgeving. 1000 kinderen hebben hier aan deelgenomen. Er was een dugout van steen met een betonnen plafond. En daar zaten 8 kinderen in en dat is ingestort. En daar zijn 5 kinderen ernstig door verwond. Nou ja, wat je net al aangaf, het meisje dat met de tweede traumahelikopter is weggebracht, is overleden. Ja, hoe kan nou zo'n dugout instorten? Ja. En dat is een vraag daar waar ik ook nog geen antwoord op kan geven. Dat zal onderzocht worden. De technische recherche is op dit moment bezig om te onderzoeken van, ja, wat eventueel de oorzaak hiervan zou kunnen zijn geweest. Maar daar heb ik nu nog geen antwoord op. Het helpt eens een oproep aan wat voortal zijn dat er sprake weer van een beknelling. Ziet er een van die baan onder? Ja, daar zat een van de kinderen inderdaad bekneld tussen het steen. En die is bevrijd door de brandweer. Nou gaat het bij de meeste baan die het verwoenen binnen om baan van een squalle uit Rusterveen. Hoe worden die nou verder opvangen? Nou, de school, de Bennebreggen, dat is de school waar alle kinderen die gewond zijn geraakt bij het incident, zaten op die school. Dus die worden ook opgevangen op die school. Er is deskundige begeleiding die de mensen ook begeleidt bij dit vreselijke gebeurtenis uiteraard. En op die school zijn dus eigenlijk alle kinderen, de klasgenootjes en de ouders kunnen daar naartoe. Daarnaast is ook in de Biening, dat is het dorpshuis hier in de omgeving. Er is ook een opvanglocatie waar ook mensen van slachtofferhulp aanwezig zijn. Om mensen bij deze vreselijke gebeurtenissen te ondersteunen.